Jannie haar man verstoor in 1990 onder de ziekte ALS. Daarna voer ze in een diep gat. Toen hij overleed, nou, dan is alles weg. Want je zorg is weg. En het was dus gewoon op een hoek hier van de bank. En mijn dagen waren geteld. Hoe kwam je in die eerste 10 dagen terug? Nou, hier op de bank gaan zitten en een sigaretje roken en een kopje koffie, nog een sigaretje, een kopje koffie. Dat was mijn... Ik deed gewoon niks. Maar toch pakte ze letter de trieën weer op. Met hulp van de psycholoog en toch vrijwilligerswerk dwaan te gaan. Sint-Wurg zet de gemeente Heerenveen, dat Jannie Wennet, daar ook op in. Met de meitinkers. Nou, wij gaan natuurlijk naar de meesten toe. De meesten, soms vreugdezuur, soms is het een familie. En dan zorgen we eerst maar de meesten van wat zo'n meesten graag willen. Dat is voor iedereen weer verschillend. Die is graag thuis en die zou het leuk vinden dat er een deel komt. Nou, dan kan ze een maatje krijgen of wat oors. Dan zie je dat met hun. En andere mensen die willen graag vrijwilligerswerk doen. Nou, dat ken ik. En dat is essentieel, nevens Jannie. Want in die eentje rest het net altijd. Probeer uit de stoel weg te komen en ga naar buiten. Ga naar een seniorencafé of ga ergens koffie drinken. Of nodig mensen uit om te koffie drinken. Maar blijf niet in die stoel zitten. Want voordat je het in de gaten hebt, zak je helemaal weg.